Hij zit weer vol? Hij zit weer vol, ja, absoluut. Ja. Wat kost een liter diesel op dit moment? Het staat daar volgens mij 1,67. Ja, dus dat is een paar maanden terug wat meer. Nu wat minder, maar dadelijk gaat het wel weer omhoog, denk ik. Het had automobilisten al skoften waande. De prijs van benzine en diesel. De komende tijd zal brandstof naar alle gedachten weer duurder worden. En wat is dan wiesheid als je bij gelijk zijn oren autokeepje willen? We krijgen altijd de vraag van ja, wat maken we nou? Hè? De meesten die rijden diesel. Ja, rijden net al te volle kilometers meer. Wegenbelasting wel heeg. Ja, die meesten zie je toch een oor alternatief. Nou ja, dan wordt er heel vrij de vraag gesteld van eerst, we willen elektrisch rijden. Maar in de meeste gevallen kiezen mensen uiteindelijk net voor elektrisch. De benzineauto of hybride had de voorkeur. Er zitten in de regel nog te volle onwissigheden om een elektrisch rijden. Het is gewoon een rekkersomke was dorst. Alleen ja, de gewone middenmotorauto's, daar hekken het nog wel op de prijzen. Ja, maar dan moet je geld over hebben om nu een elektrische wagen te kopen. Dus, en tweedehand zijn ze even duur, dus Het is te duur nog elektrisch rijden. vind ik wel, ja. Conclusie, de meeste mensen wachten je nog even af. En smieten de brandstoftank dochs maar vol. Ja, we hebben toch geen invloed, hè? Dat gaan we maar in mee. En ja, wat je net zelf ook zei, we moeten toch blijven rijden. Dus het is koffiedik kijken wat er gebeurt. Dus ja, die prijzen gaan omhoog of omlaag. Dus dan is het eigenlijk dat accepteren. Maar om kleer te wijzen voor het groeiende aantal elektrische auto's, maar de garage al wel bot investeren. Speciale gereedschap nodig. Ja, de opleidingen zijn hartstikke duur. Ja, bepaalde hefbruggen. Net elke elektrische auto kan op een hefbrug. En ja, die monteurs moeten goed opgeleid worden en blijven.